Hallo, ik ben Joep Gubbels. Ik ben ondernemer. Als vader van 2 dochters zie ik dat kinderen steeds minder buiten spelen en ook steeds minder bewegen. Slechts de helft van de kinderen beweegt voldoende. Ook de media pakt dit steeds vaker op. Dit heeft mij getriggerd om dit maatschappelijke probleem op te pakken. En zo is Boost ontstaan. Ik ben Maarten Gubbels, neef van Joep. Ik ben razend enthousiast over Boost. Wij speelden vroeger nog veel samen buiten. Wat wij gedaan hebben met Boost, we hebben een hippe activity tracker gekoppeld aan een online game en willen kinderen op een leuke manier meer laten bewegen. Wil je weten hoe het werkt? Heel simpel. Je downloadt de apps op je smartphone of tablet en synchroniseert deze met de Boost Activity Tracker. De tracker doe je om je pols en je bent klaar om te gamen. Het doel voor de speler is om alle levels uit de game uit te spelen en het heelal te redden. Dit ga je doen door te bewegen met de Activity Tracker. Zo kun je activiteitspunten verdienen. Door te synchroniseren met de Sync-app geeft de tracker de gemeten activiteit door aan de game. Dat zorgt ervoor dat je nieuwe levels kunt vrijspelen. Boost maakt deel uit van een grootschalig leefstijlonderzoek onder 2000 kinderen in Limburg. Uitgevoerd door het MUMC+ in Maastricht. Inmiddels hebben we ook diverse toepassingen ontwikkeld voor zorgprofessionals, zodat zij Boost kunnen inzetten in de praktijk. Boost bestaat al, maar wat hebben we nu nog nodig? Wij zoeken enthousiaste ondernemers die met ons mee willen denken over strategische partnerships om Boost verder uit te rollen in de medische wereld.